Mooi Klaas, hoe staat het met leven? Dag Henk. Best. Ja, Ik ben net in huis gekomen. Ik ben voor bij weg hek aan het varen. best altijd aan het werk, hè? Dus Ja, ik dat heb is zo nog gaan preken of nooit? ja, zondag weer. Ja. Ja. Hey, luister, ik heb ik kan je wat moois vertellen. Doe Dat zo. meedoen aan de 25e provinciale schrijfwedstrijd. En Ja, alleen een tijdje duurt, zoals de was, ja, de tijd is een beetje aas nou. ja, Dus nogal, een ja. beetje vooruitschoven. Maar Ja. we hebben die nooit vergeten. En misschien bist u ons wel vergeten. Nou, nee. Ik weet precies waar ik ben. Ja, dat is mooi zo, ja. Maar, Ja, dus met schrijfwedstrijd mee doen. En eerst doet dit voor de eerste keer doen. Dat is meer dus. nee. Ik dacht dit, nou, volgens mij de eerste 10 jaar of zo. En Oh, ik heb ook geen vierde prijs gewonnen. nou, Hout, daar komen we Ja. dan op. Ik mag die namens Grunnige Bouw en Ja, Stichting Grunnige Taal en Cultuur de eerste ja, prijs zo lang, maar dat doen we dan maar via Zoom op afstand. ja, Zo houden we elkaar een keer gezond, Klaas. ja. Voor de eerste prijs van Proza 18 plus voor die vrouw De Nachtbidder. En Och, kerel. ik wil die Nou, nog hier een haat geven, maar dat mag sowieso tegenwoordig nooit. Ik nee. een elleboog erin dan Oh ja, mooi. Mooi. we het op deze wijze. Dus hartelijk Ja. gefeliciteerd bij de eerste prijs. Nou, dankjewel. De provinciale schrijfwedstrijd. Wel had dat al. De jury was unaniem over die verhaal. En de jury was Oké. Pieter Bergemans, Fieke Ja. Goselaar en dat schub je eruit meneer zit. Ja, die naam had ik ook bedenken. En nou, Pieke Gosselaar. ach, Wegemans. nee, sorry. Merel Weijer. Dus daar Merel. ben ik strijd met Kawaii Kloor. En dat, ik kan je alleen nog zeggen, kerel op Peet, het was voor u best wel veel werk. Maar Ja. heel veel inzends. Hoeveel wat de 50? Maar 281. Dus. 281. Ja, zowel proza als poëzie. Nou ja, maar dat is ja geweldig. En dan moeten we ook nog het jongvolk niet vergeten. Er was een school in Winschoten, waar we heel veel in meedoen. Maar dat is een Oh ja, dat was vorige keer ook zo. Ja. Maar Die, dat is de prijs. Maar ik wist natuurlijk wel in buiten wat de jury erover zegt. Hè? En dat lees ik even voor. Ja, daar ben ik half nieuwsgierig nog. De Nachtbidder van Klaas Pieterman. Ze vonden het een prachtig verhaal met een heel origineel idee. Schrijver weet met een kort verhaal een compleet beeld te creëren van Nachtbidder. Het dorp waar hij woont en zijn gewoonten. Dat is knap doen. Schrijver neemt je voort met op pad en weet te boeien. Ja, dat is een neudendop. Ja, Maar in elk geval, zie je ben over een nacht is gewoon om deze prijs voor die aan te langen. Dus. En dat mag ik dus dan. het is geweldig. Ja. Geweldig. Kijk, en als we een keer op een ander moment ben, dan maar wat vroeg, maar even een keer goud voorlezen, want het is nogal een laag verhaal. Maar Ja. daar doen we nog van. In elk geval, de kavot met prijs ligt kloor. En dat komt nog die touw via de andere weg, via het postbode, via de postloper. Ja. Ook het Ja. instuit. En Nou. het is onderweg, dus voort voor Sinterklaas, wij willen meer nog meer. Nee. Nou, ik ben er zeer met ingenomen, Henk. Nou, dat doet me duchtig deugd. Ja, geweldig. Nou, dan hol ik die ook nooit langer op, want doen we ons nog weer met hek, of nooit hen. Ja, zeker. Maar ik ben blij dat ik in mijn hoofd ben. Het is koud in boem. Ja. Maar houd, Ja. eindelijk kan ik zeggen van, dus vast er zeker volgend jaar wel weer meer. Ja, zeker. Ik doe voor mij een jaar of 10, 11 meer. Ja. Ik vind het ook heel mooi om te doen. Ja, du bent ook een man van het woord, hè? Dus het is ook die veer om dat te doen. Ja, geweldig. Maar houd, veel plezier met de prijs, die komt bij die, en Ja, prettige feestdagen.
Ja, dankjewel. En ook, nou ja, ondanks alles mooie kerst doorgetogen geweest. Jo, Al den het is ooit bekend, ook jongens gewoon wel. vervast gaat de deur, om dat zo grunnigst te zeggen, zo toezeggen zoals. Goed zo. Mooi hè? Ja, dag ik. En bedankt voor het bellen. Jo. Jo.